Welkom bij Spek met Eier. Ja. Maar jullie hebben dus deze zondag ook iets speciaals. Jullie hebben een voorstelling met alleen maar muziek van voor augustus 1983. Ja. De voorstelling heet Kent u deze nog? Vertel ons er wat meer over. Het is augustus 83, dat komt dat deze jongen toen is geboren. En het is een hele interactieve voorstelling met niet alleen muziek. Inderdaad wel heel veel Nederlandstalige en Limburgstalige muziek. Mm-hmm. Bekende liedjes, meezingers. Maar het zijn ook anekdotes, gedichten, spelletjes. Dus van alles wat. Dus er komt decor bij kijken. Dus niet de standaard statische voorstelling. Wij spelen en het publiek moet maar gewoon luisteren. Mm. We nodigen het publiek ook echt uit om mee te doen. En vooral ook te reageren op wat we doen. Ja, er zit ook echt interactie in de voorstelling. Dus een interactieve voorstelling. Leg eens uit, wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou ja, we hebben het over alles voor 83. Daar hebben mensen een beeld bij. Nou, en we doen bijvoorbeeld een soort quiz met liedjes. En dan vragen we aan het publiek, is dit voor 1983 geproduceerd en gemaakt of erna? Dan merk je toch dat sommige mensen twijfelen. Sommige liedjes klinken ouder dan dat ze zijn en blijken dus nog vrij recent. Maar zijn dan voor 83 gemaakt. De andere klinken nog heel fris, maar die zijn al heel oud, om het zo maar mooi te zeggen. Ja, dat is een hele leuke interactie. Mensen zingen mee, we gaan spelletjes doen. Alles uit de oude doos, om het mooi te zeggen. Ja, want jullie podium is ook helemaal aangekleed in de stijl. En ook, je had iets verteld over als je naar het podium of naar de zaal toe loopt, dat daar ook al iets is wat... Ja, we willen het kind in de mens koesteren. Dat doen we bij onszelf ook. En we hebben zo'n heen-stap-sprong ding voor de zaal. En je merkt toch dat er regelmatig iemand uit het publiek die richting de zaal op denkt, toch nog even een keer proberen. Doe eventjes. Ja, dat is echt heel erg leuk om te zien. En dan maken we mensen ook altijd wijs, maar dat moeten we nu niet verklappen natuurlijk, dat we dat hebben opgenomen en dat we dat dan op het grote scherm achter ons laten zien. Dat is een verrassing. Komt ook goed. Maar jullie zitten hier nu met z'n tweeën, maar normaal maken jullie het met z'n vieren. Ja, klopt. Er is nog een zangeres bij, René Steenvoorde. Die zingt niet alleen, maar die speelt ook viool en percussie en van alles wat. En natuurlijk de rode draad, de stabiele factor van het geheel is toetsenist Ben van Daal. Dus met z'n viertjes maken we de hele show. Ja. Want jullie drie van jullie zijn al muzikanten als beroep. En jij regisseert toneelstukken. Hoe zijn jullie eigenlijk op het idee gekomen en bij elkaar gekomen om dit te gaan doen? Wij hebben al meerdere keren met elkaar gewerkt. Ik ken Rob als oud-leerling van de middelbare school waar ik werk. Maar onze paden kwamen vaker bij elkaar. En bij Schinderhannes waren Rob en ik een groot gedeelte van het artistieke team. En daar was de klik al groot. En René was een van de hoofdrolspeelsters van het hele gebeuren. En dan vonden wij het ook een feest om mee te werken. En Ben werkt met zowel René als Rob. Dus 1 + 1 is 4 in dit geval. En toen zijn we met elkaar om de tafel gegaan en hebben we gewoon samen een show gemaakt. Ja. Leuk. Maar augustus 1983, waarom augustus? Is daar een gedachte achter? Waarom zo specifiek? Ja, Bart die is geboren in augustus 83 en we hebben gezegd van, want het gaat ons juist om de fascinatie. Waarom bepaalde liedjes, bepaalde voorwerpen van voor augustus 83, dus van voor al onze 4, voordat we geboren waren, waarom die nog steeds zo aanspreken. Kijk, als je kijkt naar Geniet van Leven van Chef Diederen, dat is inmiddels al best een oud liedje. Maar zelfs nu met carnaval wordt het nog overal gedraaid. En ook de jeugd van nu, om het zo maar even te zeggen, kent het liedje nog en zingt nog steeds mee. Dat is best fascinerend. Dat is best gewoon heel erg goed geschreven dus. Ja, want dat is dus vrij apart, dat jullie eigenlijk... jullie draaien muziek alleen maar van voor eigenlijk jullie geboorte. Ja, dus jullie hebben eigenlijk de muziek nooit zelf echt ervaren toen jullie klein waren, toch? Nee, niet bewust. Niet bewust. Het is in ieder geval allemaal geschreven van voor augustus 83. Maar ja, inderdaad, bijvoorbeeld nog een keer die Geniet van Leven. Dat is, sinds dat geschreven is, was dat gewoon jaar in jaar uit, blijft dat populair. En dat is interessant. Ja, en jullie hebben dus alleen maar Limburgse en Nederlandse muziek. Is dat niet bijna een belemmering? Er zijn toch zoveel Engelse muziek, waarom... We hebben dat juist gedaan omdat we geen keuze konden maken. Want als we Engelstaligen er nog bij zouden doen, dan werd die show veel te lang. En we wilden vooral dat mensen honger hadden als ze de zaal uitgingen, dat ze dachten, ik wil meer. Ja. En wie weet dat we in de toekomst weer met elkaar bij elkaar gaan zitten om een Engelstalige versie te maken. Ja. Maar nu was het echt dat we dachten, hier willen we iets mee. En, het was makkelijker om een besluit te nemen om de Engelstalige buiten beschouwing te houden.
En zelfs toen was het nog moeilijk. Er is nog steeds ontzettend veel keus. Zelfs als je Engels weghaalt, dan heb je nog steeds veel te veel liedjes eigenlijk om in één show te stoppen. Dus het is gewoon zoveel materiaal. En wat is de doelgroep ongeveer van de show? Is er een bepaalde... We hebben kinderen in de zaal gehad van 8 jaar en die hebben zich goed vermaakt. We hebben dames en heren in de zaal gehad van 88 jaar en die hebben zich ook goed vermaakt. En alles daartussenin ook. Dus we willen vooral ook aansporen om gewoon iedereen te laten komen. Hè? Het is niet, mensen denken vaak, het zijn oude liedjes, dus het is voor oude mensen. En dat is natuurlijk absoluut niet waar. Het is eigenlijk voor alle leeftijden. Dus een cliché opmerking, maar het is wel echt zo. Ja. Want is er een bepaald genre die jullie spelen? Of zijn het echt alle liedjes uit die en het maakt niks uit wat, je komt van alles tegen? Het is van alles wat, van Frans Boermans tot Wim Sonneveld, Boudewijn de Groot, Frits Rademacher. Kinderliedjes. Kinderliedjes. Het is van alles wat, ja. Leuk, want jullie hebben deze show al eens een keer eerder gedaan. Ja. En nu doen jullie dit weer. Waarom was het de vorige keer dan zo'n groot succes en hoeveel mensen waren er dan? De vorige keer bij de EC zat het eigenlijk bijna tot aan het dak vol. Goed, dat is uitverkocht. En we hebben een reprise gedaan omdat we van een aantal locaties de vraag kregen of we het niet nog een keer wilden doen. We hebben alleen bij onszelf gezegd, wij hebben de next level. Dus we hebben opnieuw ons materiaal tegen het licht gehouden. En we zijn weer een avond pizza en bier gaan drinken. En we dachten, dit kan nog beter en dan is dit leuk voor de zaal en dit en dit. Ja. En zo kwamen we weer tot een vernieuwde versie van de vorige show. Dus eigenlijk alle mensen die het vorige keer goed is bevallen, die kunnen eigenlijk nu weer komen. Zeker. Ja, je merkte vorig seizoen, het vorige theaterseizoen, de eerste keer dat we deden, toen zijn er al mensen meerdere keren naar de show gekomen, omdat het gewoon iedere keer ook anders is, omdat het veel interactie is met het publiek. Maar ook dit keer inderdaad hebben we juist de show vernieuwd en er zeggen mensen die bijvoorbeeld al 2 of zelfs 3 keer zijn geweest vorig seizoen, dat ze nu gewoon weer komen. En omdat we nieuw materiaal erin hebben zitten. En is het nu maar 1 keer? Of? Nee, we hebben het volgens mij nu 2 keer ook. 1 keer gespeeld. Ja. 2 keer. 1 keer. Velden, 1 keer. 1 keer pas. Ja. Velden in het openluchttheater was een hele toffe locatie trouwens. De eerstvolgende is dus volgende week zondag in de AC in Roermond. We hebben een aantal privévoorstellingen, is ook leuk. Grote groepen die dan voor zichzelf een voorstelling willen. En we hebben op zondag 20 oktober om 10 uur 's ochtends in Boekhandel Dominicaan in Maastricht ook nog een voorstelling. En dat is ook een hele toffe locatie. Zeker. Ja. En denken jullie dat er natuurlijk ook nog een volgende editie komt? Ja, wat Bart al zei, het is wel tof ook om misschien iets met Engelstalige muziek te doen. Ja. Een 60s editie, 70s, 80s. Je kan zo ver gaan met het concept als je wil eigenlijk. En dat maakt het wel ontzettend leuk. Ja. Maar denken jullie dan, als jullie een volgende editie maken, blijft het dan in hetzelfde thema? Of zijn jullie misschien nog van plan om totaal om te gooien en totaal iets anders te maken? Ja, het format is dat je met 4 toffe makers aan de slag gaat. En ze mogen allemaal iets roepen wat ze er graag in zouden willen hebben. En vervolgens is het, de muzikanten moeten iets van acteren. En de acteur moet een beetje proberen muziek te maken. En vervolgens krijg je een show. Dus volgens mij kan het concept met een verschillend genre, dat kan prima. Ja. En verschillende bezettingen. Je zou gewoon een band neer kunnen zetten. Echt met drums en gitaar en bas en noem maar op. En wij ook al een beetje erin zitten. Maar je zou ook een voltallige band neer kunnen zetten. En dan, wat ik zeg, 60s editie kunnen doen. Ja. Kun je al misschien een kleine sneak preview geven van welke nummers er gaan komen? Of, Het dorp van Wim Sonneveld, bijvoorbeeld. Malababbe, is ook altijd een goeie. Er komt heel veel materiaal langs van Annie M. G. Schmid. Zowel liedjes als gedichten. Toon Hermans, idem. Ook gedichten en ook liedjes. Het is heel divers. Ja. De tickets zijn te koop via de site van de AC. Ja. En via robreiners.nl. Ja. Voor deze zondag, hoe laat begint het? We beginnen om 3 uur 's middags in de AC op 29 september. En op 20 oktober in Maastricht beginnen we om 10 uur 's ochtends. Zodat we nog net voor openingstijd de show kunnen afronden. Oké. En die tickets zijn ook te koop via? Ook via gewoon www.robreiners.nl. En dan staat de link, hoef je maar te klikken. Alles wordt geregeld. Oké, top.